100 significeert oh, je geen zelfzin. Mooi. Ik kom in 100 omdat je druk je. Oké, dus net gepensioneerd? Ik ben nog net gepensioneerd, dat hoor ik net zo lang meer, maar en dan zoek je ik op. Dat zou net weten waarom ik ben 100. Wil je dat net weg? Nee, En die activiteiten? daar ben ik veel te jong voor. Ja. Ja, Oké, wat is jouw? ja, de 60. Nou, dat is inderdaad dan niet. Wat is dan best in jezelf doen? 18. Ik stap heel vaak bij de Holder in, want ik werk hier bij Gastendag. En ik vind sociale contacten met mensen heel erg mooi. En je bent er zelf ook even lekker uit. En wat ben je functie? Wat doe je? Gastvrouw. Gastvrouw, dat is gezellig in je schopje erin gemeld waar, spultjes waar, melk waar eten, heel belangrijk, want de mensen zitten eigenlijk altijd alleen nog thuis. En ik meestal die kosten iets minder op zichzelf en die krijgen dat ik goed eten. En En spultjes. en spultjes.